komt hij wel eens zo weg dan. Dat lijkt me ook wel. Ja, dat waar. Ja, dat kun je een paar netjes, dat het ook gewoon blijft. Ja. Blijft dan ook. Dat is zo. Dan kan je inderdaad wel belonnen. Ja, als je komt uit de kamer. Moet ik zeggen. Samen uiteindelijk. Ja, met de koekenbak. Dat is ook mee, ja. Kwamen ze die jongens halen en allemaal ook zo'n... Nee, die krijg je niet. Nee, daarom. Karel, voor je weggaat, ja? Ja. Vergeet je niks? Nee, Oké, ik goed weet zo. dat ik mijn tanden nog moet doen. Ja, zeg dat nog niet, zeg dat nog niet. Het auto daar staan, hè? Jo, we hebben ze vleugel opgeruimd. En hier moeten we staan? Voor. Ja, ik had eigenlijk wel gedacht dat die buiten stond dan. Hey, kleuren we erop, hè? Ja, maar ja, dat heeft hij te... Ja, een beetje los zo. Wat hebben we waar? Wie smaakt? Oh ja, het is een andere wel. En dan moet je nog belangen geblazen worden. Oh. Je krijgt hier een demonstratie high-tech blondenopblaas. Het gaat niks worden als we zelf niet erin zitten. Dat was eigenlijk mijn voorstel. Dat ik zo ben zeggen. Moet je een aan de moeder duwen? Nee. Alsjeblieft. Friet. Frietje Nico. Wie heeft het nummer? Moet je voor op plakken of niet? Ja, ja. Kom maar, niet plakken, of niet? Dat niet weten. Volgens mij was het mooi. Ja. Dit jaar niet. Oh, jij kan. Blijven we dadelijk in de keer dan.
Dat merk ik. Ja, zo is het bij mij. Die jas kreeg er gewoon bij in. Ja, maar kijk. Ik ben erop opgelet dan. Met gevoelen. Ik heb geen stress. Zo makkelijk doorwerken. Ik vond het wel heel gezellig. Ja? Nee? Och, dan.
Ja, ik kan wel even zitten in de boot. Oh, daar is de carnavalsweer dan. Wat weer wat eerste? Hoe is de carnavalsweer? Hoe is de carnavalsweer? Word ik dat voor 4 met zeer? Als ze heel goed dan krijg je het weekend. Ja, ik denk hoor. Wat zijn dat dan aan? Hoor, dat is een decisie als dit op de waan. Ja, nee. Wil je maken? Alsjeblieft,